Ja, drei meisje ook nog. Ja, helemaal zo. Ja, helemaal. Huizen. Kom. Kom. Down, down. No. Kijk, als je eet.
Oh ja, ja. Dat is vrij leuk. Vrij leuk. Wat nou hè? Ah, jongen. Op de bank. Je vindt het interessant, hè? Ja, joh. Joh, die is maar aan. Nou. Dat zelf nou, hè? Dat is niet af. Hey.